Jongens, jongens, we hebben wat te vertellen. Er is daar ook een competitie dan geweest. Niet echt. Die heeft helaas verloren. Maar ook VVV tegen Rode Gast ook verloren. En heeft VVV het ook verloren. En dan moet je die even rekenen. Ja, nog 7 punten. Die hebben 18 punten. Die moeten nog 2 wedstrijden. Ja, dan heb je 7 punten. Wij hebben nu 25 punten. Ja, zeg het gewoon maar. En dan hebben zij kunnen ze maximaal op 24 punten vallen. Ja. En wat betekent dat? Kampioen! Heel goed. Maar, heel erg goed, gefeliciteerd. Maar dat hangt niet van deze wedstrijd af. Maar dan zie je jullie daar een mot. Ja? Nee. Ja! Die maar die heeft vast. Dan gaan jullie met z'n allen. Even op een rijtje. Buikschuiven. Sonja. 1, 2, ja! En nou de kantine in. Moeten wij de trainer helpen? En dan op het oplezen!